Gisteren zaterdag, hè? Ja. Toen hebben ze de honneurs waargenomen om hier gewoon... Nou Kees, kijk. Kijk, ja, doe je hoedje even, of je taart. Film je. Ja, die wordt dan weer misbruikt, die foto, hè? Als je het net op de volgende... Ja, ik film. Oh, nu. Heb je filmen? Nou, ja, dan moet je wel een beetje geluid. Als je 65 bent, dan komt dat terug. Nou, dan hebben we gewoon een dag. Ja. 60. 120. Nou, geweldig. Maar er zijn er al heel veel. En dan kom je aan het eind van de dag mooi in tellen. Oh, godzijdank. Nou, we gaan gewoon zoenen, hè? Ja. Kom eens zien. Dat schijnt erbij te horen, dankjewel. En nog heel veel jaren. Geweldig. Alleen hand. Kijk, dit is... Ik nog pleister vastpakken, Louise. Ik ben heel erg verkouden, dus dat wil ik je niet overgeven. Ja, ik heb de 60 al gehaald, dus ja, dat is waar. Dat is wel mooi als je het gezond wordt. Nee, want ik moet schaatsen het weekend, dus dan moet ik inderdaad niet verkouden met schaatsen. Dus, geweldig. Ja, nou, ik wil de jagerschoenen. Ja. Waar is die? Ik weet het niet. Ik zoek een jarige man, maar ja. Wie is? Nee. Ik zoek Louis. Hé, waar is Louis? Ik zoek Louis. Waar is hij gebleven? Zo bij, hè, volgens mij. Dat is goed. Heel mooi. Ja, maar jij die vindt dat leuk, hè? Heb ik al gehad? Nee. En ik kon helemaal niet slapen natuurlijk, dat snap je wel. We mochten de laatste rozen aankomen. Je is allemaal in het complot, hè? Knap werk hoor. Godverdorie. Oh, er kwam nog een witte, ja. Volgende jaar. God, moet je kijken, joh. Wist jij van die witte? Dat zei iemand net. Er komt Ja, de laatste is altijd iemand zei witte. de laatste is de witte. Nou. Moet je kijken, joh. Het is bizar hier. Oh, Godverdorie. Ik jou net bellen. Het is niet helemaal gelukt, want ze hadden er nu al 60 moeten zijn. Er komen er nog een paar nabranders, maar... Maar luister eens, heb je naar huis gebeld? Huistelefoon? Ja. Oh ja, dat was ik er dus niet. Nee. Waar pak je dat nu op? Nou, kom even op de foto. Kom even op de foto erbij. Ik voel me bijna gegeneerd dat jullie zo uitgepakt hebben, maar het is wel heel erg lief. Dankjewel Bart voor het souffleren. Ik bedoel, dit is echt een onvergetelijke dag. Met dat jaren geleden, sommigen weten dat nog, met dat toen Tineke en ik 25 jaar in dienst waren met dat creatieve memory spel. Dat was al heel bizar dat iedereen zoveel energie erin had gestoken, maar dit hartstikke mooi ook. En ik vind ook wel, dat wist ik helemaal niet, want ik belde net nog naar huis, naar anderen om te zeggen van joh, ze zit hier gek te doen. Maar ik vind het ook wel leuk dat jullie de bakster van de appeltaarten, en we hebben gisteravond in bed becijferd dat dit waarschijnlijk een van de 4 is, waarschijnlijk de 100ste. In al die 33 jaar, ik ben de tel helemaal niet exact, maar goed, laten we zeggen, die daar staat is de 100ste taart. Die heeft zij nog altijd gebakken. Ik had eigenlijk gisteravond gedacht dat ik nog moest helpen, maar ik kreeg in de trein al een sms'je van hier in de warme bakoven staat de 5e al in de oven. Die 5e is voor vanavond voor onszelf, zeg maar. Die heb ik niet meegenomen. Maar echt hartstikke bedankt jongens. Ik vind het tof. Joehoe! Iemand vroeg Gloria in de Gloria. Oh ja. In de Gloria. Hiep hiep hoera! Hiep hiep hoera! Hiep hiep hoera! Nog niet.